Goeie. Toen ik nog een liet jonkje wie, gingen ze op de Jeddammen, dat is tegenover de Veenhoop, nog een draai bregen. Caféhouder Limburg, die wie daar ik de bregen wachter. Eerst van scootjes, later van wat lietse 80 tons motorskipjes. In de 60er jaren groeide Drachten uit als kool. Er kwamen grote bedrijven, gewoon daar die moesten zaan hebben. En dat kon het beste en goed keepste met die skipjes. Later met skippen. En zo'n tijd wordt er praat over de vaarweg van binnenskippen naar Drachten. Dat wie en is namelijk een kloterige route. Je moet op de cruisewetters bij Watten van het Prinses Margriekanaal, dan trot de lange sleet naar Jennewaard, dan het Siegersdiep terug en de Jermsleert in. En dan trot de bregen op een Jeddammen en dan kan je terug de ik dan net al te brede mugsgroepen naar Drachten komen. Binnenvaartskippen bin 86, soms zelfs 110 meter lang. En lavier je daar wat onhandig los. Als de recreatievaart aan de kant stoot. Drachten zeurt al 50 jaar om een goed kanaal. Dat kan net hoe je naar wordt. Dan mat het bij Grauwwei tot de hege warmpolder. Dat is net zo slim dat er zaanboeren van aan de kant moeten zoenen. Maar de natuur krijgt er meer van die skippen als van de stikstof. Ja? En om de 3 hier wordt het plan weer op tafel smieten en lieke vaak waarin het laat veegt. De provincie had weer zijn dat het niet wordt en dus zetten nou de ondernemers van Drachten weer sok. Een beetje geholpen door hun eigen gemeentebestuur. Ik ga jet iets van de stad, ga naar mij die bedrijven aan het kanaal zitten. Maar in hier nou een van die ondernemers mij bij de straat. Friesland is toch dé provincie van wetterwegen, zei hij. Verrek, daar profileren we u soms altijd mee. Daarom hebben we hier gans aquaducten deelt schieten. En jet iets hoe elk dorp moet het wetter bij het volgende dorp komen. We moeten uw historie in stand houden. Ik heb mijn hele jeugd teruggebracht in dat de wetterstik tussen Drachten, Jennewaard, Grauw en Watten. Maar dat ze mij vrij hoe het wel moet zoeken om een binnenvaartroute naar Drachten te krijgen, ik zou het absoluut net weten. Het zou wel matten, maar het kan niet.